Goedemorgen. Welkom hier. Ziet alle jeloten van de morgens. En ik leef hier something voor ons wat je volgen. Niet ik, maar God zijn woord. We hebben een paar dingen bekend te maken als we in de boodschap gaan. En zo, waar je geloof ik alle met bekend zijn, wat hier thuis zijn, dat we plannen van de nummer hier een predje willen te hebben. En zo, allemaal welkom. We willen zijn als God niet wat antwoorden en geven ons de klaarheid even nog een predje bij onze predjegroep. Van de klok 3 nummer gestart. En dan de medwerkse klas, wat we dan nu ontsteld hebben gehad, die is dit moment niet aan de medwerk, die is donderdag, zo we hebben ons tot morgen. Dat is dit moment het laatste maal van de klas, zo allemaal welkom te dat ook waren. Dat thema is aan familieleven. En zo een goede thema. Als we in de boodschap gaan, Janke met ons te beden. We hopen niet te beden. Voor God, ik dank je dat we kunnen van deze gelegenheid uitnutzen en zijn hoop. Ik dank je dat we de vrijheid hebben. Dat keiner komt en zegt dat we kunnen niet hoop zijn. Keiner komt en zegt we kunnen best een kleine groep hoop zijn. Of we zullen we doen inzetten. Wenn gezondliche Ursachen oder wat immer zich kunnen uitdenken. God, dankzij dat we kunnen zo ganz vrij hier hoop zijn. Aber wir sind dort so gewarnt, ein himmlischer Vater, wir hadden wahrscheinlich nicht immer gedacht, dass das eine Gelegenheit ist, aber ich bete, dass wir können von der sein, dass du hast uns gesehen. Ich bete, dass du wirst zu uns reden. Ich bete, dass uns den Wort wird mehr wert worden. Und ich bete besonders, dass von der morgens, diese Botschaft, wer immer der anhört, dass wir uns selbst können in das sein, und dass uns den Wort wird mehr wert worden. Himmlischer Vater, ich bete, dass du wirst reden, und dass ich bloß aus en bij gereedschap van die heen kon hier zijn van de Oostindje naast. Amen. We hebben van de boodschap, wat ik genomen heb uit de Apostelgeschichte, dat 14e kapitel. De boodschap van de is niet zozeer een thema-boodschap. Thema-boodschappen zijn en een wijs dat einfachste te verstaan. Van de hebben we dan een uitleidboodschap. Een uitleidboodschap heeft dan de gelegenheid dat ons God zijn woord wat meer weet wordt. Beetje dan bekend met worden. Die zijn maar niet unbedingt immer zo leicht te verstaan. En jet, ik zie van de begans jeloten wat die zegt dat onze boodschap die heeft werkelijk in de thema wat we worden gleichen. So, wenn ihr eine Bibel durchhaben, Apostelgeschichte, das 14. Kapitel, und ich hatte Überschrift von unserer Botschaft von der Odysseum, war gesagt, denn dort sagt, dass Gott hat uns nicht ohne ein Zeugnis oder Zeichnis geloten. Habe ich mal immer gedacht, wo die Bibel können sein anders gewesen, nicht, dass ich nicht will sagen, dass es nicht gut ist, das kann gut so, als das ist, aber wenn die Geschichte oder die Aufschnitte, was wir lesen, wenn die Lied hat zu den Juden geredet, das ist ganz anders, als wenn sie hat zu den Heiden oder die Nicht-Juden geredet. Und so von der die Botschaft nehmen wir, oder ja, ans Text nehmen wir uit een Port, wo Gott mit seiner Kraft in großes Wunder deed. Ähnlich, so als Gott durch Johannes und Petrus mehrere Kapitel 3 en het 3. Kapitel van Apostelgeschichte hat. So bloß dat we een klein beetje in Vergleichnis schrijven. We worden im Text nicht lesen, aber wenn wir gehen naar Apostelgeschichte, het 3. Kapitel, dann houden ze door verder des Lummermann. En die hadden al zoveel als we weten, wie worden wij zeggen, dat is toch nog immer geweest. En zo de lied weer dat je want dat de Lummermann, die zat verder daar en die praten nu almozen. En dan een dag komen Petrus en Johannes er voorbij en dan is de geschichte bekend. Dan zegt Petrus tot hem, dat geld en zilver heb ik niet, maar wat ik heb, dat geef ik die. En dan zegt hij, en de naam Jezus, stu op. En de man die stond op.
en die loopt God. Van de oor hebben we in het 14e kapitel waren een geschicht, waar ook in Lommerman is, wat nog niemals heeft kunnen gaan, en dem wordt ook gezond gemaakt. En mij heeft het geïnteresseerd, als je werkt, als ik aan dit thema dacht, dan heb ik God te veel gebeten, dat hij mij zo een boodschap over dit aangeven. En zo, mij heeft het ontvangen te interesseren, want we deze twee geschichten, ene in de andere holen, die zijn beide een apostelgeschichte. Zo, die zijn niet veel jaren verschieden passiert. En zo, wat we van deel worden maken, is deze man, die wordt ook gezond. Dit geeft ook een grote oprijdenis, krijgt ze het in het derde kapitel daar. Deze man, die werd niet van de Joden. Deze man, dat vingen we niet veel anders, als plus dat die körperlich, nu wat ik moet zeggen, gaan. Die kunnen, dat werd ganz klar, dat werd gezond geworden. Wat we hier worden maken, wat we worden lezen is, dat in dit bejevenis hier van jou, dus 10 vers wat we lezen, nou, ik wil er voorbij doen, dat Jezus zijn noemen is tweemaal op je naad. Dat komt tweemaal even deel, dat deze man door Jezus in de kracht geheild is worden. En zo dan als ik daar even studeer en even denken, dan voelt me dat om je danken te geven. Wie dat goed wichtig? Waarom weer dat wichtig bij dem eerste en het derde kapitel, dat het weer klaar, dat in dem naam Jezus stond op. Die man kon niet anders zijn, als dat Petrus, die zei, dat in naam Jezus zal ik opstaan en ik stond op. Zo Jezus die noemen in dit wonder weer tot. Van daar over heb je door niet Jezus ben. Wat jij dan? Wie het Paulus en Barnabas de ene zaak, vongen zij om menselijk te worden, vleeselijk en willen zelfs de eer hebben. Ganz klar dat het niet zo staat weer. En zo, daar we moeten best lezen. Wanneer ik Plattdeutsch lees, dan leg ik me de bril op te hebben. Im 14e kapitel, de 8e vers. En Lystra zat een krepelige man, van de geboorte aan zo zwak en de feit dat hij nog niemals had gaan kon. Die hield Paulus reden. Als Paulus hem direct aankijkt, zag hij dat die geloofde dat hij kon hem heilen. Wat we hier zien doen is interessant. Zo Paulus die reed. En bij hem reden, maar eenmaal dan checkte naar deze man. Dat is toch krepelig. En dat is interessant wat het zegt, dat Paulus die dat aanzien kon, dat deze krepelige man actually geloofde deed, dat hij hem moet gaan gezond maken. You know, we vinden veel dingen in de Bijbel, die zijn dan plus interessant. We weten niet waarom, maar die zijn plus interessant. We hebben weer checken, im 10e vers. Dan zei hij, to am reich luid, sto op en sto gelijk op de feit. En hij sprong op en stond. Mooi voor dat? Paulus checkt hem aan, zegt plus sto op en de mens die staat op. Dat is wat ik hier zei. Petrus in Arlie kapitel 3 moet meest hetzelfde. Maar Petrus weer dat wichtig, dat hij wordt dat aan Jezus zijn kracht doen. Die Paulus dat aan zijn ene kracht? Nee. We hebben weer lezen. Als dat volk zag wat Paulus gedaan had, schreeuwen zij en Lyconisch. De jater zijn en menschengestalt naar ons raufgekommen. En Barnabas naamde zij Zeus en Paulus Hermes, wils die hoofdredner weer. De priester van Zeus in tempel, die groot buiten de stad stond, bracht assen en bloemenkrans naar poort, waar hij in dat volk om rekende offer te brengen. Deze lied, die werden krijgt zo klaar, dat hier is een even natuurlijke kracht bijna als wat ze in het 3e kapitel weer. Wie worden van de overvlees zeggen, want we bloos vleeselijk worden denken, en wie hier bij iemand zo'n zaak als dit, dan worden we vielleicht van de overvlees zeggen, zo wordt zo'n jeft het niet. Oder,
dat we doen zijn, wo zij echt dat blijven doen, niet? Want van de irgendwer wordt zeggen dat het water en hier im dorp, wo de river door im dorp komt, irgendwer wordt iemand zeggen dat hij had gezien dat water dat had er stil gehouden. Ja, zoals de tijd im Rodet Meer, oder beim Jordan, dan leef ik würde du en ik zeggen, ja, dat leef ik niet. Maar wie würde weten dat ze het haft moet gegeven, wenn wir weten de biblische Geschichte van, wie würde dat van jou niet geloven? Wenn wir würden dus einfach nicht geloven dat het neidig wird. Deze lied, die wir hadden ook in geloven. En zo hier is hoe de grote onderscheid ontvangt zich te bewijzen. Dat is, deze lied en liederen, die moeten we ontdenken, dat die werden niet bekend met een Gesetz, die werden niet bekend met het Oude Testament, die worden waarschijnlijk niet gewist. Want Paulus had gezegd, noem Jezus, sto op en go. Als we een aantal weken terug in Cambodja waren, zo Cambodja, en als dus veel van die landen im Oosten zijn, die zijn zeer een afjaterie, of ihre geloven als boeddhist. En zo zij wanneer een door Ram reizen deed, er zit een zeer veel tekens van dat zij on Boeddha geloven. Kijk, dus in Mexico, wie van ons bekend is in Mexico, daar we lang rumreizen, dan zien we dat die mensen die geloven aan het katholische, hadden katholische geloven te houden, we zijn tekens daarvan. En in Cambodja, daar is de God Boeddha en de gestalt van een zeer dikke, zeer vaterman, wat zette dat met de bein overkreet in een goldene kleer. Zo die gestalt zit en er zeer veel. Een dag als we vorig jaar middag eten, dan komen we uit een restaurant uit en ik had het niet gemaakt, bij hem neer gaan, als we uitkomen, dan zagen we door even de gasten, horen ze, zoals we im Oude Testament lezen, we in de Engelse spraak, dan noemden ze dat een high place, of een hoge stad. En wat weer dat? Wel, wat een hoge stad werd, dat weer algemeen, daar hadden ze bomen omgeplant en dan in de midden van de boom, daar hadden ze afgehad. In het Oude Testament wird het meestelijk de Baal of Melk. Als we dort uit een restaurant komen, dan zag ik dat is wat het hier is. Hier hebben ze smaakboom geplant en in de midden van de boom hebben ze dus Boeddha, God. Een ziemlich grote gestalt. En als we daaruit komen, dan zouden we krijgen, wo een vrouw, die weer door nu groot zijn, gebedstijd, aanbidding. En zo, dat we te zijn, dat zij beed, dat we met hang te zijn, worship, of aanbidding, die leidt ganz bekend. Krijgt dus veel van ons doen. We doen wanneer we op stellens zijn, we hebben onze hang ook op, en we kijken nu en geloven dat is God. Zo, mij wird het bloos opvallen te zijn, dat deze vrouw hier on middeleeuwendag, on God gegaan werd en beed hem de aan. Mij heeft dat gedanken. En dan nu als ik in dit afsnit weet, waarschijnlijk, nou, ik kan niet met een vrouw reden, die redt een spreek wat ik niet weet. Maar wanneer ik weer naar haar gegaan en ik wil haar gevraagd, weet u wie Jezus Christus is? Ik reken met dat die wordt gezegd hebben, nou, ik weet dat niet. Wij ouderen en grootouderen in 200 jaar terug, in 500 jaar terug, in 800 jaar terug, die hadden nog waarschijnlijk aan deze God geloofd. Zo dat wordt mij niet helpen, gewoon zeggen, Jezus heeft ook een kracht. Er moet eerst bekend gemaakt met deze Jezus. Zo wat doen we dat dan nu? Dat is wat we hier namen. En dat thema van Jezus, wanneer je behouden had, dat thema nanik, dat God heeft ons niet ohne een Zeichnis jeloten. Had Jane vrouw, wat ik gebruik als een bijspel, had hij geen teken van dat God door wird? Waarom zegt Paulus niet, noem Jezus, sto op en go? Waarschijnlijk, zeer waarschijnlijk, de mens wordt niet gewist van wat redest u nu. Dem fehlt er nog te leren. Maar hier weer een tijd waar God zegt dat het veelt aan een wonder. Zo hebben we weer lezen. Zo wie weten de priester, die weer door. En die weer groot door, buiten staat. Nu zijn we bij de 14e vers. Zo nu weer is al groot rijden. Ze hadden al de bloemen door. Ze hadden de as door. En de opvaring, die ging nu los. Dat wordt nu aanvangen. En de mensen die komen op.
in Paulus en Barnabas worden en wat aangeeft. 14 vers. Aber als de apostel Barnabas en Paulus dort hielten, verreihten zij zich de kleider in randen manken volk. Schoof mensen en schrieën. Je mannen, waarom doe je dit? We zijn ook stoffelijke mensen, groot zoals je, en predigen jullie dat je van dem falschen naar den levenden God jullie draaien zullen. De hemel en eerd en meer en alles wat er bijna is gemaakt heeft. Zo hier wordt nu tijd dat zij opholen deden. Sonst dat gaan we niet doen. Je kunnen ons niet aanbeden. Je kunnen niet offeren. We zijn ook stoffelijke mensen. Mooi we dat? Als hier een wonder passiert, dan vangt de aanbeding voets doorhingen aan. Die willen, zij dachten, zij geloofden, dat deze 2 mannen, dat zijn nu onze jater en de menselijke vorm gekomen. Mir sind die deutschen Nummern nicht bekannt, aber die sind die Nummern von 2 von den Planeten. Zeus en Hermes, op Engels dan is dat Jupiter en Mercury. So, zij hadden de jater, zij werden bekend met deze jater, zij werden aber niet bekend dat een kracht werd. En zo, hier zijn nu de jater en de menselijke vorm. We komen bald waar het trekt met dit vers. We weer lezen. En lezen we hier im 16e vers. Die veldje en feestentijden alle haft en erwee gaan loten. Dat is God. Hij had de veldje bloos laten gaan zoals hij willen. Except voor Israël niet. Israël weer bekend met God. En zo waar immer dat evangelium gepredigt wordt te de Israëlieten, dan kunnen ze bloos bij Jezus ontvangen en reden wieder. Hier hebben we eenmaal grond voor wat het im Oude Testament en het Psalmen van reden deed, wo God zegt dat hij evalueert de mensen en ihre natuur. Het is niet krijgt zoals het zegt. Hier hebben we ook waar een grond zoals het lezen deed in Römer het eerste en het tweede kapitel, wo de mensen hadden niet in de uitreden dat ze niet God kenden. Dus geen mens op de wereld wat op een gerechtsdag wordt komen en zeggen, oh God, van die heb ik niets gewist. We hebben alle van God gewist. Alle man van jou, Janne Vrouw, wat ik als een bijspelbroek doe, wat een Boeddha doe aanbeden deed, die heeft van God gewist. Want wie ook niet graag kunnen God verstaan, hoeveel erwaart hij nu van deze lied, wat niemand zenden met de schrift bekend was, maar God is door. En dit is wat Paul hier zegt, 16e vers, ik las het mal. Dat de veldje en feestentijden alle haft een weis gaan laten. En doch, de 17e vers, dat is wat mijn thema uitkomt. En doch heeft hij zich niet ohne Zeichnis jeloten. Hij deed junt goudet. Jeef junt reën van hemel in vruchtbare tijden. Hij jeef junt genoeg te eten en maakt junt hart vrouw. Sogar met deze weer kunnen zij dat knop verbeen dat het volk aan niet opverbracht. En de eind van de geschichte. Nu hebben we hier een gezonde mankans. Dan kan we alle, als dat die weer krank, die weer loom, krepelig. We hebben het dus een tekst gelezen. Mir had hier een allerlei bemerkingen te maken. En de topte Fleisch, die maar het eventje pot van de Bijbel. Zoals ik je schon zei, van jou is onze boodschap een uitleihboodschap. Dat is niet, zo zei hij, bloos een omwandling. En ik geloof dat had dan Gott zijn woord alle tegelijk. Zo, hier hebben we een man, we weten niet wat zijn nummer is, maar hij is schrijpelijk. En hij is door, waar Paulus leren deed. We hebben niet de boodschap abgeschreven. We weten niet wat de boodschap wird. Aber wenn wir das letzte Part von diesem Text nehmen, dann können wir uns dort feststellen, dass die Botschaft, die handelt sich, wo Paulus und Barnabas diese Menschen mit dort, was sie sahen, topknackt mit Gott. En dan worden u en ik vielleicht wonderen, nou wat heeft dat met mij te doen? Ik ken God. Mijn ouderen leerden mij van God. Mijn grootouders leerden ons van God. Ja, you know, we would vielleicht sagen, hadden veel dollar kunnen. Nou, maar we leren van God. We als Plattdeutsche mensen,
wir sind in diesem gesehen, dass unsere Vorfahren von Gott gekannt haben, all wenigstens 500 Jahre. Wenn sie das nicht alle überein Seier haben wiedergebracht, aber wie als deutsche Menschen, wie haben dort verreist. Diese Lied wieder anders. So Paulus, macht diese Menschen bekannt mit das Zeichnis. Und wo mir jankert von das Zeichnis von der zu lesen, als das zu reden, oder wo mir das packen ist, because wir sind hier something für uns. Wir sind bekannt, und wir wollen das Kraxis dort wiederholen, aber dort Christus als das Zentrum von uns Glauben. Ne? Wir sind, durch Jesus Christus sind wir wahre geboren. Durch Jesus Christus haben wir Hoffnung, ewig Leben zu haben. Es ist durch Jesus Christus, dass wir nie Leben haben. So, da wir dann wie Jesus Christus das Zentrum von uns glauben. Aber hier haben wir eine große Geschichte, was in sehr großen Abbruch gegeben hat, wo wir Jesus die Nummer noch nicht gerne finden. Wo fangen wir an? So, Paulus, Paulus und Barnabas, sie mögen den Menschen die Augen auf, dass hier erst all was gewasst von solange es die Welt steht. In Wirklichkeit mögen die Menschen bekannt mit der Natur. Oder ein beter wäre, mögen die Menschen die Natur wäre sie bekannt mit, aber sie wäre nicht bekannt mit dem Schöpfer. Und so Paulus und Barnabas, die Botschaft mit seiner Ramadan gewasst, wo sie sagt, check dir mal rüt. Sei je een boom door, oder sei je die plant door, oder hier den Waterstrom, ich weiß nicht, was sie haben gebraucht. Und die Menschen, die wussten, dann haben sie gesagt, ja, das sei ich da. Habe ich mal angedacht, wer das gemerkt hat. Wenn die Menschen haben gesagt, oh, das hat uns aufgehört, was hat Zeus oder Hermes, die haben das gemerkt. Dann kann Paulus sagen, oh, warte mal ein bisschen. Dann sei wir das so over, sei wir das Steentje da. Der Lied wurde gewiss, beter als ich und du, wohnt von den Steentjes erst wirklich Zeus oder Hermes. Die gehen nicht zu sein an oven. Aber ich sehe nicht so smart, dass ich das kann rückweisen, viel von ihnen würde ich kennen. Dann können sie sagen, no, die wird zu einer Zeit wieder da gleich. Dann muss Gott dem stehen. Und so staat vangen wir die Botschaft, den Menschen top zu knechten mit dem Schöpfer. Die und ich möchte dann die Frau von der Ostale, was hat das nun mit mir und die zu tun? Wie weit ihr viel besser? Und dank Gott, wie weit ihr viel besser? Hier wird auch eine Kraft, was das Tag offenbar wird. Das fremde Mann, das schrepelige Mann, der sagt hier, en als hij de boodschap hoort dat, en wie weet niet wat de boodschap is, de Bibel stelt davon, aber als hij de boodschap hoort dat, dan vangt een aan een geloof aan. Mooi we dat? Paulus mocht op eenmaal, dat einem vangt een geloof aan te draaien. Wir würden von der manchmal sagen, wir sind vielleicht in der Kirche und wir haben eine gute Botschaft. Die Botschaft handelt sich Jesus Christus. Und dann wird immer möglich, wir vielleicht bei einem fangen die Throne unterrollen. Und dann würden wir bei einem Haus gehen und würden sagen, dass wir zu sein, dass dem schier die Botschaft an. Wahrscheinlich, dann wird nicht gleich weiter, was in dem sein Hort anging, aber wahrscheinlich würde ich sagen, dass dem die erste Arbeit an. Ich kann du kennen wahrscheinlich mit dort mitfeilen, wo wir haben nur Gott sein Wort gehorcht, und wir können das bei einem anderen sperren, dass nu fängt die Kraft von Jesus fängt an mir an zu arbeiten. Und dann gingen wir deine Wort dort an. Das Mann, wir wissen nicht, was das ist, aber wir wissen, dass Paulus kann man sein, dass er fängt an zu glauben, dass er muss keine gesund mehr. In sein Glauben, wahrscheinlich kann er nicht mal uitgeredet, was er nu glauben hat. Aber er glaubt aber einmal, dass die Botschaft oder das Thema, was das predigt hat, das eine Kraft bin, was mir wird keine gesund macht. Und an dem, dass er das glaubt hat, dann wird er gesund. Das Vers habe ich top connected, oder diese Begebenheit habe ich sehr klar top connected mit Dingen, was Jesus selbst lehrt hat. Er sagt in vier verschiedene Städte, actually, wo das erst in der Bibel, aber in Markus in 1. Kapitel 43. Vers ist das, wo er sagt, dass alle Dinge sind möglich für den, was er glaubt hat. Das Mann, der glaubt. Das Mann, der
kan einer van die zijn, je was, waar Jezus zei, op een andere steed, en Jezus in een reden, waar Jezus zei, den glimmenden dag, waar ik niet uitlache. En zo, wanneer du en ik hadden kunnen, dit man zijn Zeichnis, nou vrouw, want wij des dag, even als hij schon kon vangen te gaan, ne? En wie worden am gevraagd aan nou zijn Zeichnis, hij wordt vielleicht van daar ver ons komen en onze kerk zijn Zeichnis vertalen, dan worden we alle horen, wat kan this man van Jezus Christus? En dan worden we, wat immer hij wordt ons meddelen, dan worden we dat beeld aanworden, dat this man de kan van Jezus Christus ongeveer rein nus. Een glimmenden dag. Wat is een glimmenden dag? Want het wordt schwelen dat, we hebben vielleicht gras verbrand. En dan, bij een paar dagen weer, dan komen we nog maar waar kijken en dan zeggen we bij iemand dat de reek door nog. Een uitleier, die zei dat dit is dat ze een aanmakel je reken. Dat vuur is niet uitgegaan. Want wie wordt verbrand, heb ik gleich, want vorig is branden, dan is het wel ders. Een glimmende dag, dat wordt ongeveer dat zijn. We zijn dat schweelt nog, en dat vuur is plus nog niet uit. Dat is alles wat is. Wie worden ze nou kijken, dat vuur is nog niet uitgegaan. Maar in werkelijkheid, dat brandt immer nog een beetje wat. En door de gelegenheid, en we weten dat is veel wel grote vuurs ontvangen dan is, wij in zo'n glimmende dag, dat schweelt, dan moet iemand jam de wind een beetje van een andere richting, en dan moet iemand dan krijgt dat ganze ding fresh vuur, en dan moet iemand gewoon nog een geweltmäßig het vuur geven ervan. Een wondervolle bijspel, wat we hebben in het testament, waar de glimmende dag. En dat is hoe ik me in die wel van de neerstalen. Dat is, du en ik zitten manchmal in zo'n tijden, waar we velen doen, dat het is plus zeer zwak. Zeer zwak. En we denken manchmal in die zwakke tijd, dat waarschijnlijk wordt het alle uitkomen met mij. Dat is ook de tijd waar de vriend veel moet komt en zegt, dat helpt niks aan, du bent zo zwak en you know what, just geef plus op. Hier is het maar klaar, we hebben niet. No, God veert het gleich omdat du en ik nu een klaar verständnis hebben. God veert het gleich omdat du en ik nu grote kracht en ons veilen doen. Maar God veert het omdat du en ik om geleven doen. En God veert het aan dat ik en du ons opstellen, dat zijn kracht kunnen aanschaffen. Des man met zijn zeer kleine, ankantliche geloven, hij wordt gezond. So dat is een ding wat ik er wil neervleisten. Dat andere ding, wat ook een interessante ding is, wat hier bijna is, als Jezus op deze wereld weer, en hier worden we gerne veel schriftsteden nu checken, maar als Jezus op deze wereld weer, en hij weer mang zijn in het volk, dan lezen we in Johannes het eerste kapitel, dat de duisternis, die weer door, en dan komt dat licht en de duisternis neer. Dat weer Jezus en de duisternis. En dan zegt het, en de mensen die willen leven, dat duister als dat licht. Het is ons ook bekend. En zo wo zit het, want de duister is en de mensen willen leven, dat duister als dat licht. Als Jezus is wonder deed, en hij deed meer wonder. Zo een van die wonder nemen we dat maar, waar hij Lazarus opwaken deed van dood. Lees je dat je zichzelf snel. Zo hier weer een grote, even natuurlijke ding wat onging. En de mensen die weer door. En ze zouden eenmaal dat is dood je harpa. Die weer al meer dood en die leven nu. Dat is ganz klaar een wonder. Als die mensen leven die duisternis willen als dat licht. Lees het zelfs snel. Voorts nu dat het wonder passiert wordt, dan geeft het een meeting. Dan komen ze top. Nu hebben we something voor ons. En wat weer de punt op een meeting? De punt weer, we moeten dit profijt met we doodmerken. Zie, er wordt geen aanbidding. We willen dat doodmerken. Wat door kracht brengen, dat we dat doodmerken. Als Paulus en Barnabas dit dag dat wonder hier deden, en dat wordt ook in de duisternis, maar hier wordt een opene zaak van deze even natuurlijke kracht in de lied willen aanbidden. Zo de lieden weer op voor deze even natuurlijke kracht. Want ze ganz falsch werden, maar ze weer op voor dat. Dat is interessant en het was een beetje zo dat we in deze tekst niet meer vingen dan hoe dat nu schaffen deed bij deze omgeving.
Wat ook nog interessant te bemerken is en dit redt tot ons, en dat is, als Paulus en Barnabas antwoorden, dat nu worden zij de anerkenning krijgen. En dit is een van de eerste tijd waar we leven, en we moeten op ernst naar kijken. Dat is, ja, we hier zijn, en waar we weer voor deze zaak beden en vrij ons te houden, maar we hier zijn, dat van de eerste dag veel erwakkingen passeren. Veel mensen bekeren zich. Wer krijgt die anerkenning? Manchmal wo we aan dat het jij zei, die stopt met de evangelist. En dat de evangelist, die krijgt even dem de anerkenning. We kunnen dat niet uiteindelen, dat de evangelist gewoon spuiten blijft. Maar als Paulus en Barnabas antwoorden, dat we krijgen de anerkenning, dan rijden ze de kleider twee. Want ik ook gelijk weet wat het dan lijkt met ihre verretene kleider, maar dat weer een teken van zijn ster hebben, maar einfach niks. We kunnen het niet hebben. Als Paulus gesteinigd wordt, en dat wordt een adelige mol, in Maya zo'n vervolging weer, vingen we niemals dat hij zich de kleider verrijdt. No, dat past bij, dat kan er zijn. Zo van de nog de laatste pot van deze boodschap. Wat is dan nu dat Zeichnis? Wat kunnen we een ekje met uitnemen? Want we kijken dan in 16 vers, dat de veldje en ferientiden alle haft en erwee goneloten. En doch heeft hij zich niet ohne een Zeichnis jeloten. En dan vangt het aan. Dit is dat Zeichnis. Hij deed jun koudet, je heeft jun rijen van hemel in vruchtbare tijden. Hij heeft jun genoeg te eten en moet jun hart vrouw. Sogar, oké, dat weer het Zeichnis, 17e vers. Dit is van Deo nog eenmaal aan Zeichnis. Hier is het waar ik wel van Deo met deze gedanken sluiten, dat is. Ik en du hebben ook een Zeichnis. We lezen de Bijbel, of course, we doen hem. Maar some van ons lezen we veel. Wie, some van ons niet wat het Duitse lezen doen. Some van ons lezen veel en krijgen we niet unbedingt door nog veel eruit. Zo, wat is dat Zeichnis? Wat weer het hier? Deze lied zullen Rama zich kijken. Dit is wat u en ik ook zullen doen. Kijk Rama die. Kijk naar die zelfs. Has God het beleefd? Van moet je hem dan? Has zit wat Rama die? Wie heeft het gemerkt? Dit is het Zeichnis. Ik en u kennen van de zijn dat de zon opgaat en dat deed ons niks uit. Ik en u kennen van de zijn dat de zon opgaat en je dat smol deed me dat wat uit, because dat is het Zeichnis. We zijn dat in de natuur. Ruim maar het eerste en het tweede kapitel leert ons dat. En dat moeten we als God zijn kinderen ons einfach aanwanen, dat we God zijn Zeugnis beständig rond ons hebben. En dat we dat mooi doen. Dat je hebt een gemeenschap met God. Dit was dan leven ik en leven het leven. En de natuur is werkelijk door ons een Zeugnis. Veel mensen, veel christen van die zijn dreig in ihr leven. En ze feilen zo ihre gemeenschap met God als maar zeer zwak. En dat is ook allerkracht zo. En de oorzaak is, because die zijn niet in Zeugnis. Die willen God zijn kracht beleven. Die checken nog veel, maar ze zijn in geen Zeugnis. En dat is een schone ding. Dat Zeugnis, dat is hier mankans. Van de eerste zon opging, ik lees van de zon opgaat. En zo, ik wilde zich aan deze boodschap schrijven, dan dacht ik, dan past het erbij. Zo, ik kon naar mijn vrouw en zei, nu kom een beetje met mij met. En zij weet niet wat het nu zal geven. En we gaan naar buiten. Van een halve minuut stonden we en zei, hey, ik nu de zon opgegaan. Dat is een Zeugnis. God deed wat van de morgens. Al veel mal heb je van de wat je doen, had u een echt dat je maakt. Had ons dat bevel om aan te beden. Zijn Zeugnis is door, omdat u een echt de engere gemeenschap zal hebben met ons. Mocht God je zijn.